Kan ie? Ja. Een hele goede morgen. Welkom bij de locatiekeuring hier bij de Gebroeders van Manen in Ede. We zijn begonnen met de hengstveulens. Catalogus nummer 1 is een zeer goed ontwikkeld veulen die veel front heeft, verticale halsrichting. Het is een hoogbenig veulen. Op dit moment een fractie neerwaarts. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap heeft voldoende tact en ruimte. In de draf zou het veulen iets meer souplesse mogen laten zien en iets meer oprichting mogen tonen. Het veulen krijgt een tweede premie. Result of number 1, a second premium.
We zijn verder gegaan met de merrieveulens. Catalogus nummer 2 is een veulen met veel uitstraling, veel rasuitstraling. Een heel sprekend hoofd. Een hele goede verticale halsvorm. Mooi frontje. Veulen zelf is ook goed ontwikkeld en hoogbenig, lang gelijnd. Zou een fractie sterker mogen in de bovenlijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is wat afgepast en mag wat meer ruimte tonen. In de draf is lichtvoetig. Het veulen kan schakelen. Heeft ook voldoende souplesse. Veulen krijgt een tweede premie. Result of number 2. A second premium.
connecting it. En hierbij de uitslag van het tweede merrieveulen van vandaag. Catalogus nummer 3 is een goed ontwikkeld veulen wederom met een sprekend hoofd en een goede halsvorm. Het veulen is voldoende langgelijnd en hoogbenig. Kan op dit moment iets opwaartser gebouwd zijn. Beschikt over hard beenwerk. Het achterbeen is sabelbenig gesteld. De stap is ruim en sluit goed aan. In draf toont het veulen veel zelfhouding. Zouden bij het voorbeen iets verder uit het schouder mogen laten komen. Het veulen krijgt een tweede premie. Result of number 2. This foal gets a second premium.
We zijn begonnen met de eerste groep van 4 jaar en oudere veulenboekmerries. In de baan hebben we catalogus nummer 4, zogende merrie. Merrie met een voldoende sprekend hoofd, die wat zwaar is in de hoofd-halsverbinding. Merrie die in totaliteit wat opwaarts gebouwd zou mogen zijn, doet iets gerekt aan. De bovenlijn zou ook wat sterker mogen. Merrie beschikt over voldoende kwaliteit beenwerk. De voorbeenstand zou wat correcter mogen en de hoeven wat royaler. De merrie heeft moeite met de takt in de stap en ook de ruimte. De draf heeft voldoende zweefmoment en voldoende buiging in het achterbeen. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Result of number 4, accepted in the studbook. Ja, dan hierbij de uitslag van de eerste groep veulenboekmerries. Catalogus nummer 4 is dus opgenomen in het stamboek. En voor ons gepresenteerd staat catalogus nummer 6. Is een rassige merrie met veel behang, edelhoofd, een voldoende lichte hoofd-halsverbinding en een fraaie halsvorm. In totaliteit is het een langgelijnde merrie die iets sterker in het middenstuk zou mogen zijn. Het kruis is lang, maar wel hellend. Beenwerk is voldoende droog. De stap mist af en toe de gelijkheid in de passen. In de draf, en in de voorbeenstand zou correcter mogen. De draf heeft voldoende houding, voldoende zweefmoment, maar zou wat krachtiger mogen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan catalogus nummer 7. Is een merrie die iets rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Het hoofd is een fractie lang en de merrie zou wat meer neklengte mogen hebben. De merrie heeft een sterke tot strakke bovenlijn. Het kruis zou wat minder hellend mogen zijn. De merrie zou iets opwaartser gebouwd mogen zijn. De sprongen hebben voldoende kwaliteit. De stap heeft voldoende takt en ruimte. De draf blijft wat op de voorhand. Zou de merrie iets meer ruggebruik mogen tonen. Ook deze merrie opgenomen in het stamboek met een 3e premie. En dan op kop geplaatst catalogus nummer 5. Is een merrie met veel rasuitstraling, edelhoofd, veel behang, mooie halsvorm.
merrie die evenredig gebouwd is. De rug zou een fractie sterker mogen. Heeft voldoende kwaliteit beenwerk en ook royale hoeven. De stap is ruim en takmatig met voldoende lichaamsgebruik. In draf heeft de merrie voldoende techniek. Zou daarbij iets meer oprichting mogen tonen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd. Results of this first group of volbook mares. Number 4 is accepted in the studbook. Number 5 is accepted and declared star with the second premium. And number 6 and 7 are accepted with a third premium.
fiets raakt, dan stapt hij beter door. Door, ja. Spannen. Tweede groep Veulenboekmerries. Alle merries terug voor primering. We beginnen met catalogus nummer 8. Dat is een moderne, langgelijnde merrie, die veel rasuitstraling heeft. Merrie die is hoogbenig, heeft een sterke bovenlijn. Merrie beschikt over voldoende droog beenwerk. De stap, dat is eigenlijk een beetje het bottleneck van deze merrie. In de individuele presentatie kwam ze niet aan stappen toe, maar ook bij het rondstappen lukt het haar niet om het goede ritme te vinden. De draf is wel met veel techniek, veel houding, veel souplesse, goed gebruik van het achterbeen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voor een hogere waardering zou de stap overtuigender moeten zijn. Catalogus nummer 10 is een jeugdige merrie die iets mooier in verhouding gebouwd zou mogen zijn. Merrie beschikt over een heel sprekend hoofd, een mooie halsvorm. Schouder is een fractie steil, de bovenlijn is een fractie strak. Merrie beschikt over een recht achterbeen en de voorbeenstand moet echt correcter. De stap heeft voldoende tact, de draf heeft veel souplesse, goed gebruik van het achterbeen, maar zou meer schoudervrijheid mogen tonen. Deze merrie wordt ook opgenomen met een 3e premie. Voor een hogere waardering zou het beenwerk correcter qua stand moeten zijn. Dan komen we bij catalogus nummer 12. Is een goed ontwikkelde merrie die veel opzet heeft, veel rasuitstraling, veel behang. Merrie die in totaliteit iets meer jeugd mag uitstralen. Wat strak is op de lendenen, het kruis is een fractie hellend. De hoeven kunnen wat royaler, het beenwerk moet meer kwaliteit hebben. De stap is voldoende ruim en taktmatig. De draf heeft ook voldoende tact, is voldoende krachtig. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voor een hogere waardering zou het beenwerk meer kwaliteit moeten hebben. En dan maken we een sprong naar boven. Catalogus nummer 11 is een bloedmooie merrie. Met heel veel rasuitstraling waar ze ook een 9 voor heeft gekregen. Het is een jeugdige, moderne merrie die een goede kruisligging heeft. Misschien een fractie sterker zou mogen in de bovenlijn. Merrie beschikt over fijn beenwerk en hard beenwerk. De stap is resoluut.
De linker voorbeenstand zou iets correcter mogen. De draf heeft voldoende oprichting. Het achterbeen zou iets meer mogen doortreden. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. En dan op kop geplaatst in deze rubriek. Catalogus nummer 9. Een lang gelijnde merrie met een lange hals. Die misschien een iets groter oog zou mogen hebben. Merrie heeft ook een lang voorbeen, goede romprichting. Fijn beenwerk. Kruis zou iets minder hellend mogen zijn. De stap is ruim en takmatig. In de draf loopt ze heel mooi op eigen benen. Met veel buiging in het achterbeen en veel souplesse. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. Gefeliciteerd. Results of this group. Number 8 is accepted with the third premium. Number 9 is accepted and declared star with the first premium. Number 10 is accepted with the third premium. Number 11 is accepted and declared star with the first premium. And number 12 is accepted with the third premium.
Open. Door!
zeker. Hij heeft eraf gezet, Gemma. Daar is hij. De tweede groep 3-jarigen, alle merries teruggekomen voor primering. Catalogus nummer 16 is een evenredig gebouwde merrie die wat hoogbeniger zou mogen zijn. Merrie die een voldoende sprekend hoofd heeft, wat zwaar is in de hoofd-halsverbinding. Merrie beschikt over een goede bovenlijn en een voldoende kruisligging. Is misschien iets gerekt en dat zie je ook wat terug in de beweging. Merrie beschikt over voldoende droog beenwerk en royale hoeven. De stap heeft voldoende takt, is af en toe wat afgepast. In de draf toont de merrie voldoende zweefmoment, kan daarbij meer in verbinding lopen en meer het achterbeen onder de massa plaatsen. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Catalogus nummer 17 is een rassige merrie met veel behang, die iets sprekender in het hoofd zou mogen zijn. Merrie die zou wat opwaarts gebouwd mogen zijn, heeft een voldoende sterke bovenlijn. De hoeven die zijn vrij smal en de voorbeenstand met name linksvoor zou correcter mogen. De stap heeft voldoende takt en ruimte, zou iets meer door het lijf gestapt mogen worden. De draf heeft voldoende techniek. Deze merrie wordt ook opgenomen met een 3e premie. Voor een hogere waardering zou het beenwerk toereikende moeten zijn. Dan komen we bij catalogus nummer 15. Een merrie met een hele fraaie halsvorm, ook een edelhoofd. Merrie die misschien iets sterker in de verbindingen zou mogen zijn, erg smal is op de lendenen. De merrie heeft voldoende kwaliteit beenwerk. De stap is correct, met voldoende lichaamsgebruik, sluit ook goed aan. In de draf toont de merrie souplesse met goede buiging in het achterbeen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. Dan gaan we verder met catalogus nummer 13. Dat is een merrie die wat rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Het hoofd zou wat meer expressie mogen hebben. Merrie kan ook meer neklengte hebben en een fraaiere halsvorm en wat meer behang. Merrie is correct gebouwd met brede sterke lendenen en een voldoende kruisligging. Het beenwerk is droog, het achterbeen is vrij sabelbenig en het voorbeen is hol. Deze merrie waardeert zich op in beweging, stapt resoluut en draaft krachtig en opwaarts met voldoende techniek. Deze merrie wordt dan ook sterverklaard met een 2e premie. En op kop geplaatst catalogus nummer 14 is een moderne langgelijnde merrie met veel statuur die royaal ontwikkeld is. Merrie is rastypisch, beschikt over een sterke bovenlijn. Het kruis zou misschien iets minder hellend mogen. Merrie heeft hard beenwerk. De stap sluit voldoende aan. Daarbij zou de voorbeenstand linksvoor wat correcter mogen. De merrie draaft makkelijk met een goed gebruik van het achterbeen. Zou daarbij het voorbeen iets verder mogen wegzetten. Ook deze merrie ster met een 2e premie. Gefeliciteerd met de resultaten. The results of the next group. Number 13 star with the 2nd premium. Number 14 star with the 2nd premium. Number 15 star with the 2nd premium. Number 16 accepted with the 3rd premium. Number 17 accepted in the stud book with the 3rd premium. Zo ging het wel. Kan ik je uitrusten?
Knallen kennen trucje wel, hè?
Ja, we zijn begonnen met de laatste groep 3-jarigen voor de pauze. Catalogus nummer 18 is een jeugdige merrie die wat meer rasuitstraling zou mogen hebben. Merrie die voldoende correct gebouwd is. Beenwerk is hard. Het voorbeen is wat week gekoot en wat hol gesteld. De merrie heeft moeite met de takt en het ritme in het stap. De draf is lichtvoetig. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Result of number 18. She is accepted in the studbook.
Hierbij de uitslag van catalogus nummer 21. Dit is een merrie die een voldoende sprekend hoofd heeft. De hals komt vrij diep uit de borst. Merrie heeft een zware hoofd-halsverbinding. De rug is voldoende sterk. Merrie zou iets opwaarts gebouwd mogen zijn. Het beenwerk heeft met name linksachter onvoldoende kwaliteit. De stap is ruim en takmatig. In de draf zou de merrie meer in verbinding mogen lopen. De merrie kunnen we vandaag niet opnemen, of die blijft in het veulenboek vanwege de kwaliteit beenwerk. Met name linksachter. Result of number 21, she stays in the full book. Lack of quality of the hock joints.
Hierbij de uitslag van de laatste groep 3-jarigen voor de pauze. In deze rubriek is nummer 18 opgenomen in het stamboek en helaas is nummer 21 Veulenboek gebleven. Catalogus nummer 19. En is een royaal ontwikkelde merrie met een hele lange hals die iets meer jeugd zou mogen uitstralen voor haar leeftijd. De rug is een fractie gezonken. Ze heeft een kruis met veel lengte, maar iets hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ruim en takmatig. De voorbeenstand zou correcter mogen van de voorbenen. De draf zou iets meer lichtvoetigheid mogen tonen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Catalogus nummer 22 is een merrie die iets meer expressie in het hoofd zou mogen hebben. Ook is de hoofd-halsverbinding zwaar door het gebrek aan neklengte. De merrie beschikt over een sterke bovenlijn, of eerder tegen het strakke aan. Het voorbeen zou wat meer lengte mogen hebben, waardoor de romprichting wat opwaartser wordt. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap zou meer naar voren gestapt mogen worden. En in draf zien we dat het strakke van de bovenlijn wat terug. Zou de merrie meer losheid mogen tonen. Ook het voorbeen wat verder weg mogen zetten. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. En dan op kop geplaatst catalogus nummer 20. Is een correct gebouwde merrie met veel statuur. Merrie beschikt over hard beenwerk en royale hoeven. De stap heeft voldoende tact en ruimte. De draf heeft voldoende zweefmoment. Zou daarbij iets meer ruggebruik mogen tonen en het achterbeen iets resoluter onder de massa mogen plaatsen. Deze merrie wordt met name vanwege haar fraaie exterieur ster met een 2e premie. Gefeliciteerd. Results of this group. Number 18 accepted in the studbook. Number 19 accepted with a 3rd premium. Number 20 accepted and declared star with a 2nd premium. Number 21 is not accepted, she stays in the full book. And number 22 is accepted with a 3rd premium.
Ja, de laatste groep 3-jarigen van vandaag. Voor ons opgesteld staat catalogus nummer 23. Is een merrie die iets meer luxe zou mogen uitstralen. Het hoofd is voldoende sprekend, de hals komt vrij diep uit de borst en is wat onderhals. De merrie is vrij strak in de bovenlijn, wel een goede romprichting. Het kruis zouden we graag wat minder hellend zien. Beenwerk, met name de voorbeenstand, kan wat correcter. De stap zou wat beter mogen aansluiten. De draf heeft voldoende ruimte, maar het achterbeen zou resoluter onder de massa kunnen komen. Deze catalogus, ja? Catalogus nummer 23 wordt opgenomen in het stamboek. Result of number 23, she is accepted in the studbook.
Catalogus nummer 24 is een jeugdige merrie met een sprekend hoofd. Een mooi gevormde hals die wat verticaler gesteld kan zijn. De merrie zou iets meer oprichting mogen tonen en ook de rug zou wat sterker mogen. De merrie heeft een correct gesteld achterbeen. De kwaliteit van het beenwerk zou beter moeten zijn. De stap is vlot, ruim met veel lichaamsgebruik. In de draf daarentegen blijft ze wat strak in die bovenlijn. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Result of number 24. She is accepted in the studbook.
Hierbij de uitslag van catalogus nummer 26. Is een jeugdige merrie die iets sprekender in het hoofd zou mogen zijn. Ook zou de merrie wat meer behang mogen hebben. De merrie heeft een vrij strakke bovenlijn. Het kruis is kort en licht hellend. Beenwerk. Voor is de merrie week gecoat. Het achterbeen zou wat meer kwaliteit mogen hebben in de sprongen en de bouw van de spronggewichten kunnen correcter. De stap zou wat meer door het lijf mogen, wat meer lengte mogen hebben en wat meer activiteit. Ook in de draf zien we graag een krachtiger achterbeen en een meer ondertrainend achterbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Result of number 26. She is accepted in the studbook. Ja, de laatste rubriek, driejarigen. Catalogus nummers 23, 24 en 26 zijn opgenomen in het stamboek. En voor ons opgesteld staat catalogus nummer 25. Dat is een merrie die jeugdig aandoet, maar in het algemeen wat rijker in de bespiering zou mogen zijn. Het hoofd zou iets meer uitdrukking mogen hebben. De hals komt vrij diep uit de borst. De merrie is iets neerwaarts gebouwd. En het kruis zou iets minder hellend mogen zijn. De merrie heeft royale hoeven. De merrie stapt actief en met voldoende lichaamsgebruik. In de draf toont ze afdruk en zweefmoment. En op basis van die beweging wordt ze vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Result of number 25, accepted with a third premium.
We vervolgen de keuring met de rubriek stamboekmerries voor graadverhoging. In de baan catalogus nummer 27. Een 9-jarige stamboekmerrie. Een robuuste merrie met veel statuur, veel behang. Merrie heeft een sterke bovenlijn, is wat gedreven op de lendenen. Kruis heeft een goede ligging. Beenwerk, dat zou echt wat meer kwaliteit mogen uitstralen. En in de stap en de draf zouden we graag wat meer ritme zien en wat meer kracht. De merrie wordt vandaag niet geprimeerd. Result of number 27. This is a studbook mare and she doesn't get a premium today.
Bijhouden. Oh. Bijhouden. Catalogus nummer 30 mag even opgesteld worden. Is een merrie met een sprekend hoofd. Merrie die veel front toont. Die een voldoende sterke bovenlijn heeft. Die beschikt over hard beenwerk. De bouw van de spronggerichten zouden wat correcter mogen. Ook is de merrie vrij nauw achter. In de stap zou de merrie meer tact en regelmaat mogen tonen. Er zit weinig buiging in de sprong. De draf daarentegen toont heel veel souplesse en veel tact. Maar deze merrie wordt vandaag niet geprimeerd. Daarvoor zouden beenwerk en stap overtuigender moeten zijn. Result of number 30, no premium.
Hierbij de uitslag van catalogus nummer 32. Is een merrie met een sprekend hoofd. Met een hals die wat verticaler gesteld mag zijn. De merrie zou een iets opwaartsere romprichting mogen hebben. Heeft een sterke bovenlijn. Een royale schouderpartij. In de stap zou ze wat beter aan mogen sluiten. En in de draf zou ze een wat krachtiger achterbeen mogen laten zien. De merrie en mag meer in verbinding draven. De merrie wordt vandaag niet geprimeerd. Result of number 32, no premium. In deze rubriek met stamboekmerries zijn de catalogus nummer 27, 30 en 32 niet geprimeerd. En opgesteld wordt catalogus nummer 28. Is een langgelijnde, iets gerekte merrie. Met een voldoende sprekend hoofd, mooie voorhand, een lange hals. Merrie is iets hol in het voorbeen, heeft grote hoeven. Merrie zet het voorbeen goed weg in de stap. In draf zou ze iets meer kracht mogen tonen, ook wat meer schakelend vermogen mogen tonen. Deze merrie krijgt vandaag een derde premie. Catalogus nummer 29 is een jeugdige, evenredig gebouwde merrie. Met ruim voldoende rasuitstraling. Merrie beschikt over een sterke lendenpartij. Droog beenwerk. De stap is afgepast, mag meer aansluiten. Ook de voorbeenstand linksvoor zou iets correcter mogen. In draf maakt ze veel goed. Met een krachtig achterbeengebruik. Veel balans en souplesse. En toont daarin ook schakelend vermogen. Deze merrie wordt vandaag sterverklaard met een tweede premie. En op kop geplaatst in deze rubriek catalogus nummer 31. Een royale ontwikkelde merrie. Die iets lichter in de hoofd-halsverbinding mag zijn. Iets onderhals heeft. Merrie heeft een sterke bovenlijn. Goede romprichting. En droog beenwerk. De stap sluit voldoende aan en is voldoende actief. De draf is functioneel. Ook deze merrie wordt vandaag sterverklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd. The results of the studbook mares. Number 27 didn't get a premium. Number 28 got a third premium. Number 29 is declared star with a second premium. Number 30 didn't get a premium. And number 31 is declared star with a second premium.
Catalogus nummer 33 is een veulenboekruin voor stamboekopname en eventueel sterfverklaring. Het is een jeugdige ruin met veel behang die zeer correct gebouwd is. Evenredig, goede bovenlijn, goede kruisligging. Beschikt over droog beenwerk. Wrak achterbeen is wat sabelbenig. De stap heeft voldoende tact en ruimte, is kordaat, mag soms wat meer door het lijf. De draf is functioneel, heeft voldoende lossigheid. Kortom, een heel correcte ruin die vandaag opgenomen wordt in het stamboek en ster wordt verklaard met een tweede premie. Result of number 33. It's a full book gelding and he is declared star today with a second premium.
ja. Tot slot nog 2 hengsten. Veulenboekhengsten voor sterverklaring. Catalogus nummer 34, een 3-jarige, zeer royaal ontwikkelde hengst. Met, als hij voor je staat, veel statuur, veel front. Heeft veel behang. Het neusbeen is een fractie bol. De hengst is opwaarts gebouwd. Heeft een royale schuine schouderpartij. Heeft een voldoende bovenlijn. De aansluiting zou iets sterker mogen. De stap is voldoende ruim en takmatig. In draf toont hij ook een voldoende krachtig achterbeen. De hengst wordt vandaag sterverklaard. Result of number 34. This volboek stallion is declared star. Recht van achter.
De uitslag van catalogus nummer 35, het laatste paard en ook de tweede hengst van vandaag. Het is een 3-jarige die misschien nog iets meer tot ontwikkeling mag komen. Grote stokmaat, maar hij mag wat evenrediger gebouwd zijn. Heel veel behang, een voldoende sprekend hoofd. De hals is lang, maar redelijk horizontaal. Zou wat meer Friese opdruk mogen hebben. De bovenlijn is vrij strak. De romprichting dus nog wat neerwaarts, maar misschien groeit hij er nog in. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is een fractie sabelbenig. De stap is actief, zou iets meer ruimte mogen tonen. In draf zien we graag dat hij meer in verbinding blijft lopen. Het blijft wat strak in die bovenlijn. De hengst wordt vandaag geen ster verklaard. Bedankt voor de presentatie. En hiermee komen we aan het einde van deze locatiekeuring. Onder hele goede weersomstandigheden voor de verandering. Bedankt voor het veel aanwezige publiek hier. We wensen u een fijne terugreis en gefeliciteerd met de behaalde resultaten. The result of number 35 is no star today.